Sinds zaterdag is het Venraise Centrum weer gehuld in kerstsferen. Het hele weekend werd de sfeer mede gemaakt door draaiorgels en muziekgezelschappen en kunnen de basisschoolkinderen weer het schaatsen ervaren. Dit jaar leek het erop dat er geen ijsbaan zou kunnen komen. Nou, uiteindelijk toch Stichting Winterpret Venray, de Kerststal, Venray Centraal en Venray Bloed bij elkaar geroepen en gezegd er moet wat in het centrum gebeuren. De Venray moet kunnen genieten toch een beetje van de decembersfeer. Nou, dat is gelukt. En natuurlijk, het is niet zoals 3 jaar geleden. Een kleinere baan en we hebben gezocht naar alle alternatieve mogelijkheden. Een treintje, de inzet van heel veel zanggroepen en dergelijke. Om toch een klein beetje de decembersfeer onder te brengen. En met name natuurlijk ook de centrumondernemers te laten profiteren daarvan. En een nieuwe ijsbaan eigenlijk zie ik achter ons. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, het is natuurlijk op dit moment heel lastig om een officiële ijsbaan te pakken. Want die is duurder geworden. Ik zit op dit moment ongeveer met €40.000 meer prijs ten opzichte van andere jaren. Die moet je gaan zoeken naar een alternatief. Nou, het alternatief is dan een kunststof ijsbaan. Maar dat betekent wel, met grootte moet je daar gewoon in aanpassen. En uiteindelijk staat er een ijsbaan van 100 vierkante meter. Waar we normaliter 600 vierkante meter hebben. Maar dit jaar moet het gewoon beter iets als niets. Heb je al geschaatst in Venray? Ja, zeker. Ja, ik heb net 2 keer geschaatst, ja. Ja, 2 keer. Wat vind je ervan? Leuk? En ben je al gevallen? Nee. Ja, 1 keer. 3 keer volgens mij. Ik ben wel gevallen en ik vond het wel echt leuk hier. Ja, het is wel leuk, maar de oude schaatsbaan is toch wel iets leuker. Want dit is wel iets kleiner. Ja, ik vond het wel leuk, alleen ik vond het wel een beetje een kleine schaatsbaan. Maar ja, wel op zich wel goed. Ja, het was leuk en natuurlijk ook wel weer een beetje inkomen van vorig jaar. En hij was wel iets kleiner, maar voor de rest was het wel heel leuk. Ja, ik vond het wel een beetje saai, want de laatste jaren dat ik kon schaatsen was het wel echt ijs en gladder en veel groter. En nu is het geen echt ijs? Nee, het zijn gewoon plastic dingen met sneeuw erbovenop. Ja, het mag voor een keer wel een grotere oppervlakte, maar ik snap het wel met het geld. Misschien iets groter en dat er fijner glijdt en zo, ja. Ik denk een iets grotere schaatsbaan. Dat het groter is. Iets minder glad. Ja, want je merkt ook dat het nu ook heel glad is en dat is af en toe wel fijn, maar ook al niet. Want dan kon je niet echt schaatsen. Op zaterdag en zondag reed er een treintje tussen de pleinen, van de schaatsbaan naar de kerststal, waar vrijdagavond nog wat tumult was. Het blijkt namelijk dat er wat protesten zijn tegen de levende dieren die zich in de kerststal bevinden. En dat betekent dat we gisteren de schapen en de ezel helaas uit de kerststal hebben moeten verwijderen. En we hebben met behulp van een Venraise ondernemer op het gebied van natuur hebben we een paar plastic beelden kunnen neerzetten. Het is dan maar geen ezel, maar er ligt een paard op dit moment in de stal. Er staat een koe in de stal. Het is niet het kerstgevoel, maar ja, op deze manier in deze maatschappij moet op die manier het gewoon op een goede manier met elkaar oplossen. Is het nou moeilijk om aan vrijwilligers te komen? Wij werken met een vast team met vrijwilligers. Net als bij de vorige ijsbaan, een 4-tal verenigingen die in principe de vrijwilligers leveren. Maar met name op bestuurlijk niveau zijn we echt op zoek naar mensen die bestuurlijk Venray weten te vinden. Met name naar de sponsorwervingen zijn we echt op zoek naar uitbreiding. Dus echt de vrijwilligers, de handjes, geen probleem. Maar inderdaad echt bestuurlijk niveau, daar hebben we echt daadkracht nodig. En daar hoop ik nog een 6-tal medewerkers te mogen begroeten die komend jaar samen met ons de organisatie vorm gaan geven. Tot en met vrijdag 30 december kan er nog geschaatst worden op het Schouwburgplein. Everybody now sing Noel.